Aan de noordkant van de baan waar de vlaggenmasten staan. Wat denkst je? Is het wel vertrouwd? Ik denk dat het wel ken, maar daar komt het wetter de super om de waai. En het kreeg het wat? Het krijgen, ja. Even zien dat het houdt. Je woont de eerste wezen? We wouden graag eens een keer de eerste wezen, want Nea Lamer en Ulusprong die waren ons altijd voor. Maar ja, we wouden ook eens een keer vooraan staan. In totaal doggen er 20 reetrieders mooi om de Alpho race. Stegeda is nog net zo'n bekend plak in de vroot van de kwartebaanwedstrijden. Maar basissquadde de Triangel uit het plak kwam speciaal om de reetrieders aan te moedigen. Ja, omdat het op het ijs is en ik vind schaatsen zelf ook leuk. Dus. En hoe vies dat ze doggen? Knap. Je het hut, hè? Ja. En er is ook nog een handjevol volwoeksen supporters. Die komen vanzelf speciaal voor de finale tussen Freddy Wennemars en Jesper Hospes. Waar verwacht je dat de winnen zal? Ik denk van Jesper Hospes, maar Wennemars is ook goed. Ja. Dus het kan nog spannend worden. Je hopen Jesper Hospes. Ik ben Fries, dus. Van harte lokmensen. Ja, dank u wel. Wie een mooie partij hoort. Ik heb eerst in Aaron Romein de hele finale en Freddy Wennemars. Ik wist dat die wat minder wierden dan Allard en Sjaak. En nou ja, het is toch weer een hele mooie wedstrijd hoort. Hoe vies het om zo'n kwartebaan je boeten te rieden? Ja, dat bloot natuurlijk hartstikke mooi. Ik ben nog nooit tegen de West. Hartstikke leuk. Meestal is het Nij Lamer of de Ulusprong. En ja, toch leuk dat het hier een keer is. Vannacht moet het eerst nog wat verder aangroeien en dan is de baan morgen weer voor de inwoners van Stegeda.